Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Ja, wat zo'n Jodwaan bij de winter. In ieder geval, misschien wel eens nadenken, wat een programmering doen. Waar zou er op instaan in de Frieske Top 100? En zou de band hier uit de buurt misschien die Top 100 wel hellen en zit die hier op een lospul er wel in? Nou goed, dat zijn natuurlijk al die vragen die een beetje bij het eind van het jaar jaren. We zitten nu wat jadder in het seizoen en we hadden het verhaal maar eens even omdraaid. Want wij dachten, ja, er zijn natuurlijk misschien ook nog wel eens artiesten, iets normaal gesproken in het Engels of in het Nederlands. Dus een keer een gooi doen willen naar een mooie entree in de Top 100. Dus ben we uitgekomen bij een aantal talentvolle artiesten. We staan nog verder door van fantastische artiesten. In dit geval is het Moonloops. Van origine komt ze uit Greensland bij. Ze studeerde toen aan de Academie voor Popcultuur en ze heet eigenlijk Sarah Dekker. Ze had Engelstalige muziek maken, hele mooie liedje versjes nemen voor dat. Maar ja, wij haar, de vertaler, de oerzetter vregen om Rainbows, ze heet dat noemen, oer te zetten naar in dit geval Rijnbogen. Nick de Vries, dank voor die oerzetting. Als je goelst en daarna lakest, zorg ik dan Rijnbogen op die gezicht. Nou, goeie beetje. Hallo, Goedemiddag. Versteer je al een beetje Fries of net? Verstaat er nog niks? goeie. Ja, je. Moonloops, Sarah Dekker. Mooi dat we even te plak mee, dat we even bij jou op visite mogen komen. Welkom. Hoe bevalt het nu toe in Friesland? Goed. Heel goed. Eigenlijk wel. Ja, het voelde eigenlijk veel meer thuis dan ik had verwacht. Dus, Waar kom jij vandaan? Groningen. Grens. Wat is het? Greensland. Grensland. Oh, dit gaat wat worden. Ja, het huis is leeg. Ze gaat verhuizen. Ze verliet zelfs even de provincie maar erbij zitten. Maar het is wel een leuk huisje zo. Het is een superhuis. Het is een ontzettend raar huis, wat alweer heel passend is. En ik ga het land in voor een tijdje. En Komt wel terug, toch? ook wel weer terug. Ja, het moet nog afgestudeerd worden. En we hebben nog een beetje huiswerk voor je, dames en heren. Daar komt ie. Ja, nou ja, de eerste reactie maar even. Want dit is de Friestalige, de oerzetting van Rainbows. Oké. Ik moet zeggen, ik vind de dakjes op de klinkers ontzettend leuk. Rijnbogen. Ik ga er gewoon Noors van maken. Ja, een beetje Deens, ja. Ja, weet je, dat Moonloops. Moonloops. Ik denk dat dat wel, het wordt gewoon een viking nummer nu. Dat is prima. Gitaartje erbij, kampvuurtje. Rijnbogen. Als de ghost en derne lakest, zocht ik dan Rijnbogen op die gezicht. Eerlijk zijn ha ik altijd, toch dat zoks ingekild kin in gedicht. Nou, hij is die tekst hier, hè? En natuurlijk is het origineel van diezelf in het Engels. Maar we hadden ook even terug de oerzetter nog even vallen als litten. Dus luister even mee naar Nick de Vries. Hij doet het voor, dus luister maar even goed. Oké. Eerlijk zijn ik altijd dacht dat zoeks hinkelt ken in een gedicht. Maar laatsten zie ik te denken, misschien is het heel en al net zo vreemd. Dat lokke verdriet best vrienden, wij ze kennen. Ik viel niet heel ernstig als ik bij die ben. Ik wil gewoon kalm naast die zitten. Om te kwit dat uw oren nu is ontvallen. En uw dagen nu is verlitten. Maar ik denk net dat ik die ooit zo leuk vond. In ieder geval net dat ik het tajoen had. Doe maak een stuk. Sa, sfeer. Zo. Ja. Wow. Dat klinkt wel heel poëtisch zo. Mijn moeder is een tijdje ziek geweest. En toen was ik heel veel thuis. En het was heel verdrietig en heel moeilijk. Maar het was wel... het was ook omdat ik heel veel thuis was, heb ik mijn moeder op een totaal andere manier leren kennen. Dus ze zei toen eigenlijk, behalve gewoon moeder en dochter, we hadden altijd een hele goede band, zijn we ook nog beste vrienden geworden. Dus het was eigenlijk een hele moeilijke, verdrietige en hele spannende tijd. Maar het was ook daarom juist heel erg mooi. En dat we zo dicht bij elkaar zijn gekomen op een totaal ander level. Toen heb ik gewoon heel veel over nagedacht dat dingen niet altijd alleen maar mooi of geweldig... Dat dingen zijn niet alleen maar of geweldig of echt verschrikkelijk. Er zit gewoon... Juist als iets heel verschrikkelijk is, dan zoek je mensen op. Dan wordt het toch juist weer een heel mooie herinnering, een heel mooi gevoel. En dat is een heel complex iets. En dat vind ik gewoon fascinerend. En daardoor is eigenlijk het nummer Rainbows ontstaan van kleur zien in dat grijze gebied in plaats van dat het twee uitersten zijn. Er zit dus overal tussen. En dan kun je daar beter maar wat moois van maken.
Daar gaat het eigenlijk over. En dan maak je het nog complexer. Terug ga ik nog de Friese taal op te dringen. We vinden het ontzettend leuk dat je meedoet. Ook heel moedig. Want het is wel duidelijk, Fries is niet jouw taal. Maar je gaat het proberen. En wij zijn heel benijd. Ik ben ook heel benijd. Ik maak er ook nog even Duits van. Het wordt gewoon een soort mengelmoes van alles. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Ja, van de wenkamer van Sarah Dekker, ben we niet eens verhuizen naar de Steerterzaal. Er zit ook een beetje tijd tussen, dat mij duidelijk wezen, want we gaan ze natuurlijk wel even iets vregen. En dat is in een van hun onbekende taal, het Friesk, een van hun noemers te vertolken. Goed, het huiswerk is dien, hoop ik in ieder geval. Sarah, maar dat is de best. Hoe het een beetje? Wilde het een beetje? Het was heel moeilijk. Het is wel gelukt. Ik denk niet dat het op Fries lijkt, maar het is wel wat geworden. Heb je het heel fonetisch, met andere woorden, benaderd? Ja. Ja, eerst heb ik het met de opname uitgeschreven, helemaal zoals ik het hoorde. En met de ritmes en want het Fries gaat als golfjes. Dus je moet gewoon, ik had overal accenten bijgeschreven van hier gaan we omhoog en de A gaat omhoog en de L is heel dik. En toen heb ik met een paar Friese vrienden nog gezeten en die hebben me gewoon gezegd, nee, je doet het helemaal verkeerd, maar leuk dat je het probeert. Dus dat was nodig. Nou ben je zangeres, dus je bent vaak ook met klanken bezig natuurlijk. Ze zeggen wel eens dat Fries is heel een zangerige taal. Ja, hast u dat extra ervaren? Ja, eigenlijk wel. Daarom vond ik vond het wel heel mooi daarin. Want het is heel erg, eigenlijk alle klinkers die klinken ook heel erg. En dat maakt het heel lastig als je de tongval niet kent. Maar het maakt het wel heel bijzonder om te proberen en om te kijken van, hé, waarom klinkt mijn L anders dan de L die daar staat? Is het enige idee wat noemen no-oegong? Of is het dezelfde inhoud? Het is dezelfde inhoud. Ik denk de enige reden dat ik het nog een beetje kon is omdat ik wist wat er stond. De Steerterzaal. Nou, ik kan me voorstellen dat je nooit jedder west best. Vies ervan? Wauw. Ja, echt heel mooi. Ik totaal niet verwacht dat dit gewoon in de binnenstad zat, eigenlijk. Het zit een beetje verscholen, hè? Ja, echt heel erg verscholen. Dus ik had het echt totaal niet verwacht, maar het is hier echt prachtig. Zullen we het noemen live doen? Oké. Hoe heet het in het Fries? Rijnbogen. Als de gozen daarna haken, zoek ik dan rijnbogen op die gezicht. Eerlijk zijn, ik altijd dacht dat zocht enkel ken in een gedicht. Maar resten zit ik te denken, misschien is het helemaal niet slecht. Dat ook in ver dit vrienden wezen kennen. Veel meer aan restig als ik bij die ben. Wil gewoon kan naast die zitten. Om naar de zoere noes ontvallen en de dagen ons verlitten. Maar ik denk net dat ik die ooit zo leuk vond na. In elk geval net elke dag na. Doe maak eens dit zo sweet. Dat ik verf de tranen op die wang. Als Sharon die kut de ruimte vang. Ik maak het die, hoop je een beetje blieft. Hoewel problemen daar maar niet verdwijnen. In die ergens zullen regenbogen schijnen. Al is het maar voor een kort skofkwartier. Alle kleuren van een rainbow gaan voor die special plak. Zelfs als leven die een stompje houdt en alles wordt blauw en zwart. Maar op dit soms eind, wees maar net versleend, maar steeds weer in die niepen jacht. Dat ik verf de tranen op die wang, als Sharon die kut de ruimte vangt. Maak het die, hoop je een beetje blieft. Hoeveel problemen daar maar net verdwijnen. In die ergens zullen regenbogen schijnen. Al is het maar voor een karskofkwartier. Oh jou die zelfs een beetje tier. La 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 la. La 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 Ah,
Prachtig mooi versje. En dat ik nog in het Friesk. Met een hele mooie oerzetting dus van Nick de Vries. Sarah, ik moet het je toch even vragen. Ik probeer iets in daar wat Fries te praten. Maar ik zit als moeilijk, Joost. Woord wat? Wilde het wat? Ja, het ging wel goed. Volgens mij deed ik 1 woord verkeerd, maar het gaat om het gevoel en het idee. Er komt eigenlijk het Greenslaan, het Greenswij. Hoe vies je dat Friesk van die oor? Want wat wennest, of hast een tijdje wennen hier in Ljouwers? Krijg je er iets van mij? Heb je er iets van meegekregen? Of is het echt een hele onbekende taal voor je? Vroeger mijn beste vriendje, zijn moeder was Fries. Dus altijd als hij wat verkeerd had gedaan, dan ging zij hem in het Fries gerecht stellen, zeg maar. En daardoor heb ik wel Fries meegekregen toen ik heel klein was. En vroeger, toen ik heel klein was, kon ik het dus ook heel goed verstaan. Omdat ik wist altijd, als zij in het Fries gaat praten, mag ik het niet horen. Dus dat was voor mij een motivatie om vet goed te luisteren. Het is een beetje symbolisch, dames en heren. Zo, hier kun je bij de Steterzaal je stemming aan. Je kent het dus ook op Moonloops nou stemmen, want ze had nou een Friestalig nummer. Dus wie weet, kom jij gewoon in de Frieske top 100 te horen. Op nummer 1. Dat zou het zijn. Dat zou heel bijzonder zijn. Dat zou heel erg leuk zijn. Stem op Moonloops of op een oor, ja? Ik bedoel, daar ben je natuurlijk... Nee? Geen optie. Okay. Stem op Moonloops. Gewoon, huppa, een nieuwe nummer in. Dat kan ik je nog voorspellen. Dag Gerber Oustra. Dag Pieter Wilkers. En dan kan die stem symbolisch voor je. En om toch even jaren te litten dat je van alle tijden bent en van alle werelden en van alle talen. De meeste liedjes van jou zijn in het Engels. Welke ga je nu doen? In het Engels? Ik ga nu Constellation spelen van mijn nieuwe EP. I don't wanna fade away, looking for reasons to stay. Wait all day till nighttime falls and I stay up all night, 'cause my home it calls. My thoughts are stars forming constellations you don't know. And I'm just trying to point out where to watch. But sometimes things get lost in translation, so you'll see why I can't count on you the way you count on me. Took a ride on Main Street when the morning sun came up again, but everyone I passed just faded away, 'cause you can't carry the moonlight during the day. My thoughts are stars forming constellations you don't know, and I'm just trying to point out where to watch. But sometimes things get lost in translation, so you'll see why I can't count on you the way you count on me. I'm afraid I don't belong. When did everyone start to get along? I can't follow any of your conversations, 'cause I have gotten lost in my constellation. Ja, Sarah Dekker. Moonloops dus. Engels, dat doet ze. Maar daarvoor dus in het Friesk indrukwekkend. Nou, maar toch meer kennen. Beetje Friesk dat net. Hè? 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 Ja. Jawel. Dank u wel. Dank u wel. Omroep Friesland, de Frieske top 100.